Morgen hebben we 350 volwassenen aan de start van Triathlon Terneuzen, Ovet Triathlon Terneuzen. En 40 kinderen die 's ochtends gaan starten aan een run-bike run. Ja, nu staat dan zaterdagmiddag de echte triathlon op de planning. Wat kunnen de mensen verwachten? Wat voor afstanden hebben we? We hebben 2 afstanden, een achtste en een kwart. We beginnen om 1 uur met de kwart. Dus kilometer zwemmen, 40 kilometer fietsen en 10 lopen. Een kwartiertje later start de achtste. Dat is aan 500 meter zwemmen, 20 kilometer fietsen en 5 lopen. En de achtste is ook nog in de vorm van een duo of een trio deel te nemen. Nu zijn al 350 deelnemers, dat is een record volgens mij, hè? Ja, klopt. We zijn sinds 2017 bezig en elk jaar zijn er wat deelnemers bijgekomen. Nu wordt van deze ochtend al van alles opgebouwd. Hoe gaat het een beetje met de voorbereidingen? Goed, we zijn vanmorgen om 7 uur begonnen en met uitzetten van de fietsenstalling, maar dat is eigenlijk altijd het meeste werk. Krijg je alle fietsen op de juiste plek en toch bij elkaar gebouwd. Om 8:30 zijn er 15 man komen bouwen en ja, zoals je ziet zijn we al behoorlijk ver. Straks gaat de startboog opgeblazen worden, de vlaggen worden neergezet, de finishzone gaan we inrichten, het zwemgebied gaan we verder inrichten. Dus we liggen mooi op schema. Ja, want vanavond is ook het eerste evenement al, hè? Ja, vanavond hebben we een zwemevenement. Gaan we met een 30-tal deelnemers gaan we een zwemwedstrijd organiseren, 500 en 1000 meter. Als we naar de weersverwachtingen kijken, dan moeten we misschien niet te veel doen. Nou, het meeste valt er altijd naast. En hier in Terneuzen zitten we meestal wat gunstig met de regen. Voor vandaag met de opbouw, ja, zie je wel, het is tot nu toe goed en ze geven niet gek veel regenmiddag, misschien aan het eind van de middag nog. Daar hopen we klaar te zijn. Morgenochtend geven ze ook een beetje regen op, maar ik denk dat het mee gaat vallen. Alleen de wind gaat wel weer een mooie toevoeging geven aan de wedstrijd. Waar kijk je nou zelf het meeste naar uit? Dat de laatste veilig gefinished is. Het is altijd toch spannend. Je zit al met 350 deelnemers uiteindelijk in het water. Er is genoeg beveiliging, er zijn duikers, er zijn reddingsboten. Daarna ga je met die 350 deelnemers toch het fietsparcours op. Ook daar hebben we verkeersregelaars, seingevers. Dat is altijd het spannendste. Dus ja, als iedereen terug van het fietsen is en zijn aan het lopen, dan is voor mij gaat de druk eraf.